Het verzamelen en analyseren van big data kan ook voor overheden zeer relevante informatie opleveren. Het stadsbestuur van Dendermonde heeft beslist om daarin te investeren via verschillende toepassingen. Bijvoorbeeld naar veiligheid werken we nu ook met een AMPR, een cameraschild rond de stad. Heel belangrijk voor onze politiediensten. Maar we koppelen daar ook de big data aan. Dat we weten van wie stroomt er in onze stad binnen en buiten. Zonder dat we natuurlijk de privacyregels willen schenden. En als we al die stromen kunnen monitoren, dan kunnen we ook proberen om aan het fileprobleem, toch wel een nevralgiek probleem in alle steden in Vlaanderen, om daar oplossingen voor te zoeken. Big Data wil de stad geleidelijk aan haar investeringsbeslissingen beter onderbouwen, bijvoorbeeld voor nieuwe infrastructuur. Zo bouwt ook Dendermonde aan een smart city. Het gaat niet over de centen, maar het gaat over de wijze waarop de centen zullen gebruiken in de toekomst. Als we kunnen werken met smart, dan kunnen we weten wie komt van waar, wie gebruikt het, waarom, zijn ze anders toe te leiden. En als je dan de investering gaat doen, dan gaat het over heel veel centen investeren in het openbaar domein. En als je die juister kan maken, en dan betere beslissingen. Ook de dienst toerisme investeert in data analytics. De bezoekersanalyse wil ze in de toekomst nog verrijken met socio-economische data. Ja, we zijn dus sinds vorig jaar in een proefproject gestapt samen met Proximus Analytics om een aantal grote bezoekerscijfers in kaart te brengen rond evenementen. Wat dat we graag op termijn ook nog daar zouden willen aan toevoegen, is om aan die regioprofielen ook sociaal-economische profielen te gaan koppelen. Zijn wij bijvoorbeeld sterk in de iets sterkere sociaal-economische groepen? Trekken wij daar mensen aan of niet? Waarom wel, waarom niet? Omdat dat ook de mensen zijn die natuurlijk naar bestedingen toe een interessant doelpubliek zijn. En dat we daarom toerisme, lokale economie en ook sociaal-culturele veld kunnen rondwerken.